Hoe is het met Frans? Ja, wat zei je ervan? Hey, daar kun je geen pijl op trekken. Ik bedoel, de situatie is nou zo'n beetje krellig als altijd. En het is moeilijk te zeggen hoe het is. Hey, als je een goed vielen, dan meestal een blinkje voor de deur. Dan komt er wel wat. Hey, dan weet je al, dat er komt wel wat. Hey, en als je in een dal zit en zet je al je tien, ja, dan maar je weer uit dat dal, dan wordt het wat meestal wel een beetje beter. Dus dat gaat altijd op een dal, saai is leven, no? Daar zal iedereen wel mee zitten, denk ik. Ja, en hoe staan de kriesdagen voor zelfs voor de door? Nou ja, die verrattige jeldagen, dat vind ik niet aan, want als ik die zei, dat had mijn hele leven had het altijd baaldagen geweest. Je had een lina soepenbuis, wat de pleurs, met die jeldagen om maar met erin te komen. En joh, dat ja, bij mij geen drank meer gehad, dus dan wist wel, ja, als nog een hele dag op mooi jong Vlaams lezen kosten, dan weet nou wat. Maar ja, dat wist wel dat hij er echt net bij. Dus praat me net hoe die ratterige jeldagen. Nee, daar had ik niks mee. En dit december, nog maar zeggen, wat was nog van december verwacht, joh, want de leien en de landen. Alles verraad, de landen verraden wie het, kerst nergens wijzen. Nee, dat is me niks. Dus dan ben het lange dagen. Jong, leien. Want ik bedoel, ja, wat mast? Meneer Toon. En de Chris bij hem die hekel te staan. Ja, jongens, die had al niet op zij staan. Maar ik zei dat dit de kieker van, oh. Want ach, dan hoor je net meer te zetten, nou dan staat het er maar. Ja, dan ben ik de mensen een slaaf voor. Maar ik weet niet, de jachtje doet het net meer ook. Ja, wat valt daar nou weg? Tja, Frans, Ja? we hebben toch nog wat voor die mooie naam. Oh, een tas. Voor deze dreigen. Nou, er zit al goed wat in. Oh, die kan wel een bui ha. Die tas. Oh, daar zit echt nog wat in. Oh, heren. Oh, heer en kerstbeen. Nou, goeiedag. Nou ja, ach ja. Wat mag er van zeggen, dan ga je het aan denken om maar op Friesland, hè? Ja. En ja, ach. En ja, dan has dan een gevoel, als die kerstbeen juist, has dan een beetje een gevoel over kerstdagen binnen. Als er mensen binnen die het aan die denken, zo. Ja, want we hebben ook nog zo'n kriesbeer met actie maar van die hele grauwe bien, maar we zijn dat maar net wezen. Nee, jongen, ik ga je een heel bosk achterhouden, maar dat ben al even die grote biem, nee, dat hoeft niet. Oh, en je zit, ken ik naar licht, ja, denk. Zie. Oh, heer, zie. Nou, hoe is het mogelijk, net? Jongen, je vindt je een dag wat uit. Nee, je moet voort maar op de tafel drinken. Jongen. Nee, misschien dat dit het al nog wat draaglijker maakt. Nou ja, ach, het fleurt al een beetje op, is dat net? Hé? Nou jongen, hartstikke bedankt. Ik wens je iedereen en alle mensen die het jaren en jaren goede kerstdagen ta en een gelukkig uiteen en nee begin. En denk erom, ik kan met de kerstdagen wel soepen en fraten en hoeren en omgaan, maar het gaat om het kent Jezus. En verder dat feest en die tierlatijn en die poha eromheen, dat iedereen zal weten, maar dat is net van belang. Het gaat om Jezus Christus.